Bienvenidos. Wat een gas, wat een gas. Ik geloof dat hij wat hulp nodig heeft. Hier komen de gouden tips. Ja, het is zover. Huh? Stefan's autootje is kapot. Wat nou, het is weer zover. Het is zover. Zijn versnellingspook ligt los, dus hij staat nu zijn vierde versnelling. En dat was het. Ze zullen vanaf de andere kant laten zien hoe het aan de hand is. Ziet u? En kijk, daarachter zit de vierde versnelling en dit is de kogel. Die hoort er zo in te liggen. Kijk. Ik kan weer die thee doen. De Land Rover van Stefan. Ondertussen is die gemaakt. Want vanaf de laatste beelden. Er was wat mis met de versnellingspook. Die lag er eventjes uit. Maar die is weer gemaakt. En nu reed zichzelf weer vast in de volgende route. Volgens zijn zeggen door onze schuld omdat wij in de weg stonden. Dat gelooft natuurlijk niemand, maar oké. Wapenstal heeft hem eruit gesleept, dus. Stal uit de auto. En Martijn zit vast in de bagger. Want die heeft de lage schoenen aan. In deze ontzettende klote bagger. Staat hij daar met zijn lage schoenen. Gaat het, Martijn? Ja, geweldig!
baas zo. Rijn begonnen, hier ik ze doorheen, ja. En Ben, uit je raam! En Steef, uit je raam! Kijk die azo's. Ongelooflijk. Een echte wederhoor. Hier. Een echte wederhoor, ja. Dus zij aan zich van links voor. Het wiel aan de rechterkant komt wat los. Het ziet er niet al te best uit. Dit was heuvel nummer 3 van Stefan. En ja, je ziet het resultaat. Wel lachen. As if I didn't know that. As if I didn't know my own. Jammer, joh. Vooruit, Stefan. Dat is een voorwiel, jongens. Dat is een bak. Niet uitkijken. Ja, dat komt. Maar we moeten het laatste keer gaan zijn. Volgens mij wil die achteruit doen. Ja, dat is een paardje. Maar ja, erg ben ik. Memphis, Tennessee, I'm born a Graceland. Nee, ik kan het niet. Nee, ik kan het niet. Nee, ik kan het niet. Ik kan het niet. Ik kan het niet. Lekker weertje, 's ochtends vroeg. Handrem! Hier, moet je kijken. Nee. Kijk. Hey, handrem. Alle Jezus koud. Maar vanavond hebben we een warme douche. Het is wel lekker. En wel gezellig. Ook in de we verlaten het o zo mooie Mammut. Zo heet de camping hier. Eén grote witte barbed. Het is hier nog wat wit bij ons op de camping als het gewoon één bagger. Zooi.
Maar het was gezellig. Maar we rijden weer naar de bovenste wereld. Met een cv-ketel en een dekbed in plaats van een slaapzak en een kampvuurtje. Heeft wel zijn charme, maar jammer, het is geweest. De laatste plas. Oh! Ja, daar gaan we. Onze chauffeur. We laten met de staart tussen de benen het terrein. Alles is kapot. En het erg is, het is geen randje, het is nog waar ook. Het is tragisch. Daar achter de pand, daar op die heuvels, daar reden we.